Hi, ik ben John en vandaag gaan we een heel simpel gerecht maken en dat is dal. En dal komt heel veel voor in de Indiase keuken, ook in Pakistan, Bangladesh, Trinidad, Suriname, je noemt het maar op. En elk van die regio's hebben een hele andere soorten smaak, een hele andere soorten manier om dal te maken. Maar dal is een stapel in de Indiase cultuur. Nou, wij gaan voor het gemak, we gaan eerst eenvoudig en langzaamaan gaan we de moeilijkheidsgraad een beetje opvoeren. Maar voor vandaag gaan we het heel simpel houden met linzen. We hebben hier linzen die heel snel kunnen koken. We hebben een ander soort van erwten, gele erwten, dat duurt een stukje langer en dat doen we in de volgende episode. Maar voor vandaag gaan we linzen gebruiken. We gebruiken een halve kopje maatbeker van deze linzen. Doe dat in de pot en wassen dat even een paar keer goed. Ik ga de linzen even wassen. Nu, als dat een beetje te veel mocht zijn, stel je bent maar met in je eentje of met 2 mensen, dan kan je een kwart kopje gebruiken. Maar voor een normaal gezin is een halve kop is goed. Ik heb de dal, de linzen heb ik dus 2 keer schoongespoeld. Je gaat ook merken de eerste 2 keren dat het water heel troebel is. Nu ziet het er redelijk helder uit. En dat wil zeggen dat hij dan klaar is om gekookt te worden. De verhouding wat we hier hebben gebruikt, we hebben een halve kopje van die linzen gebruikt. En we doen daar 2 hele kopjes water bij. 2 ingrediënten om de dal te koken, om hem voor te koken, om het zo te zeggen, is weer de turmericpoeder. En ik ga 3 teentjes knoflook gebruiken. De knoflook, die doe je er gewoon heel bij. De pan doe ik even aan. Dan gaat de kurkumapoeder, die doe ik erin. Dat is alles. We doen er geen zout bij. We doen knoflook en kurkumapoeder. En dan laten we hem even koken. Wat wij normaal doen is een druppeltje olie erin, zodat het geheel niet overkookt. We hebben de linzen, dus 10 minuten is hij aan de kook geweest met de knoflook en de turmericpoeder. En nu is hij klaar om verder bewerkt te worden. Oké, inmiddels is hij uit. We gaan hem even stampen, zodat alles een mooie gladde consistentie krijgt. En hierna gaan we hem verder op smaak brengen. Okidoki, de dal hebben dus 10 minuten gekookt. We hebben hem aangestampt tot een mooie consistentie. En dan gaan we nu de dal op smaak brengen. Ik gebruik hier een klein pannetje voor. Wat we eerst gaan doen is mosterd. Daarna gebruiken we komijnzaad. Tussendoor, dit is wat ze heel vaak gebruiken in de Indiase keuken. Dat is urad dal. Dat zijn witte linzen. Heb je dat niet, kan je hem net zo goed skippen. Vervolgens gaan we naar de gember. Dit zijn de curry leaves waar we de vorige keer over hadden. Die veel worden gebruikt. Heeft een lekkere smaak. Dit zijn gedroogde chilies. En dan hebben we hier asafoetida. Heel klein beetje ervan. Heb je een van deze dingen niet, mag je het gerust weglaten. Wat wel belangrijk is, zijn de mosterdzaadjes en de komijnzaad. En ja, de uien en de tomaten. Ik heb een heel klein beetje olie in de pan gedaan. En ghee, die we de vorige keer hebben gemaakt. Als het eenmaal op temperatuur is, dan doe ik een kwart theelepeltje mosterdzaad erbij. Je hoort even de mosterdzaadjes een beetje geluid maken.
Dan doen we nu de komijnzaadjes erbij. En we doen een half theelepeltje van de oerendaal erbij. De chilies die gaan er nu bij. De asafoetida gaat er nu ook bij. De curry leaves. Even strikken. En dat is het nou met curry leaves. Dat spat altijd een beetje. De shallots erbij. Als je nu geen shallots hebt, dan kan je gewoon de uien gebruiken. Wij gebruiken dan in plaats van shallots dan rode uien als we dat niet hebben. Ach, je moet een beetje flexibel zijn in het leven. En geen man overboord als je een alternatief hebt. Oké. Je bakt dus de shallots of de uien tot ze een beetje glazig zijn. Nu zijn ze klaar. Nu gaan we de gember erbij doen. Gember is optioneel. Ik heb dus de gember erbij gedaan. De gember is optioneel. Nu is alles mooi gebakken. En dan brengen we hem hiermee op smaak. Wat er nog bij komt is tomaten en eventueel koriander. Wat er nu gaat gebeuren is dat wij hem weer op vuur gaan zetten. Wij gaan het geheel even weer opwarmen. En dan doen we er wat zout bij. En de tomaten. De tomaten die zijn nu rauw. Hangt van de smaak af. Je kan hem mee laten bakken met het overige. Of je kan hem er rauw bij doen en dan nu op smaak brengen. We doen er wat zout bij. Het geheel weer aan de kook brengen. Zodat alle smaken zich nu met elkaar kunnen vermengen. Oké, dus de tomaten die zitten er nu bij. Die moeten even 2 minuten gekookt worden. Dit is natuurlijk de daal. Dat eet je met verse rijst. En we hebben nog net een lekker gebakken vis erbij. En die 3 combinaties, verse rijst, daal, vis, dat is een heel eenvoudig gerecht dat ze heel veel in India eten. Nu het klaar is, gaan we het vuur afdoen en we gaan hem wat korianderblaadjes erbij doen. Fijn gehakte korianderblaadjes. En dan kunnen we hem nu serveren. Het is nu klaar. We hebben hem even in een kommetje gezet. En het is een hele lekkere daal. En ik denk dat je vrienden of je familieleden echt onder de indruk hiervan zullen zijn. Dit is dus je ideale combinatie. Daal, dat kan je eten met gekookte rijst, met gebakken vis. En ik zou zeggen, eet smakelijk.